Hallo kijkers van de Ruimte 90 en welkom weer terug bij een nieuwe aflevering van Saints Row 2. Als jullie even naar mijn geld kijken, zien jullie dat ik $32.000 heb. Voor de mensen die de vorige aflevering hebben gezien, zag dat ik eindig met $4.000. Voor de mensen die nu zich afvragen, hoe krijg je nou $32.000? Ik spande zoals gewoonlijk in mijn huis. Dat is elke keer als ik de game opnieuw aanzet, dan span ik in mijn huis. Toen ging ik dus even naar mijn kluis lopen en daar lag $23.000. Dus nu hebben we $32.000. Yay! Vandaag gaan we trouwens weer een missie doen van de Brotherhood. So, let's go! I'm glad you all seem to like the new hardware the Brotherhood decided to hook us up with. You know, up until this point, we've been toying with Merrill. Kill his bitch here, steal his money there. But I'm through playing. We know where he lives, we have his guns. And I say it's time we take that motherfucker out. What do you think? Klinkt goed. Gaan we doen. But first, meet the Saints near the Brotherhood hideout. Ik ga eerst even wat sprayen. Oké, hier nog wat sprayen. En hier nog wat. Eten complete. Hoppakee, complete it. En ontmoet bij de warehouse, hè. Even kijken of ik dan... Nee, ik kan geen... Oké, hoe ver is die warehouse? Oké, nou dat valt op zich nog best wel mee. Met hoe ver die is. Oké, stap in. Heb ik twee gozers bij me. Oh, en die anderen zitten daarin. Oké. Nou, ik vind het helemaal goed. Als je mooi meekomt. Ik ga trouwens wel de radio weer veranderen. Naar het mix. Want dat heeft meestal betere muziek. Tenminste, dat vind ik. Oh god. Meteen heel veel Brotherhood. Nou ja, als jij hem mooi neerschiet. Dan ga ik wel even door. En dan gaan we Merrow vandaag, de baas van de Brotherhood, vandaag uitschakelen. En dan denk ik dat dat het einde is van de Brotherhood. Zo, ja, dat wordt leuk. Dus misschien, ik weet wel zeker. Dit is waarschijnlijk de laatste missie van de Brotherhood als we Merrow gaan uitschakelen. Want als de baas dood is, ja, dan zijn we de baas van de Brotherhood. En dan bestaat de Brotherhood niet meer. Maar we zijn er. Kill the lieutenants, draw out Merrow. Ja, ik ga daar wel even naartoe rijden als je het niet erg vindt. Want anders... Oké, nu ga ik wel lopen. Oké. Ik heb mijn companions niet nodig. Ik heb mijn companions niet echt nodig op dit moment. Oh, daar komen de Saints. Mooie intro, jongens. Mooie intro. Hoppakee. Oké. Hoppakee. Oh, daar ben jij. Nee, dat, nou, behalve ik. Dat klopt helemaal, want nu schiet iedereen af. Ga dood, jij. En jij ook. En jij ook. Oh, je leeft nog. Oké, nou, let's go. Ja, jij mag daar mensen aan gaan vallen. Dan val ik hier wel mensen aan. En deze gozer. Your friends couldn't stop us, Merrow. Merrow is in de warehouse. Find a way in. Oh, ik denk gewoon intrappen. En... Hierheen. Hier zit de trap tenminste. Oké, nou dan gaan we hier omhoog. Oké, kom op. Nou, hij is nog hoger. Oké, hier is hij. Make your way to the roof. Hoppakee. Oké. We gaan wel heel wat Saints sneuvelen op dit moment. Maar ja, alles om de Brotherhood kapot te maken. En om Merrow te pakken. Hoe kom ik hier verder? Want hier loopt het een beetje dood. Oh, de room hiernaast. Oké. Dan gaan we deze kant op.
En dan is hij hier waarschijnlijk. Kijk over de deur. Oh god, nog hoger. Waar is die gozer helemaal? Oh, hier. Ja, we are coming to get you. Oké. Dit is echt veel simpeler dan ik gehoopt had. Ik had gehoopt, vandaag gaan we een mooie uitdaging krijgen. Ga dat jij. Oh god, nog hoger. Kunnen we weer helemaal terug? Waar is die gozer wel niet? Oh, we kunnen hier niet... Oh, waarschijnlijk moesten we die kant... Oh. Zo gaan ze het doen. Oké. Okay. Nou, hoe komen we hier omhoog? Want ik zou... Oh god. Oh, kijk, de planten. Kijk. Oké, en dan... Oh, hier kun je ook omhoog. Mooi. Oké, kom op. We kunnen dit. Hoppakee. Oké. En hier is nog iemand. En hier nog. Hier nog. En hier nog. Hoppakee. Oh, daar is er nog iemand. Hoppakee. Dan gaan we verder. En waarschijnlijk moeten we de... Oh, dat is de Saints. Oké. Okay. Even intrappen. En dan... Deze deur weer in. Hoe groot is dit gebouw? Oh, het is hier. Holy damn. Kill Marrow. Oeh, ik heb deze dingen nog. Oké. Okay. Oh, swap with flash grenade. Maar dan gaan we granaatjes gooien. Is hij raak? Oh shit. Ja, ik had al verwacht. Dit is echt moeilijk. Marrow uitschakelen was sowieso niet simpel. Dat ik op zich ook wel verwacht. Oké, okay, kom op. Oh, zijn hiel gaat sneller maar beneden naar de mijne. Oké. Okay. Dit kunnen we. En doei Marrow. Hoppakee. Stop. You think it's over? Your little buddy screamed like a bitch when we trussed him up. How about you, bitch? You gonna scream? Shit. So close. Saints Crippled Brotherhoods. Holy damn, $25,000 nog. Dollar er nog eens bij. Neighborhood gone. Shouten. Oké. Okay. Unlocked minigun. Is now available at your crypt weapon cage. Oké. Okay.
so close. But so far away. And where's the Brotherhood now? Oh, die is daar. Bij de arena. Oké. Okay. Dan gaan we de volgende keer naar de arena toe. En waar zijn we nu? Mag ik dat weten? Oh, we zijn in ons gebied. Oké, dan gaan we even naar de Tattoo Parlor. Want die kunnen we nog kopen. Tenminste, ja, die kunnen we nog kopen. So, let's buy it. Maar ik vind het zonde dat we er niet een raket tegenaan hebben gegooid. Want ik heb het RPG. Ik vind het zonde dat deze gozer er niet aan dacht om een RPG af te gaan schieten. Ook al kan hij niet echt goed raken met de RPG's. Dat maakt ook helemaal niet zoveel uit. Maar dus, dit gebouw is nu van ons. De Brotherhoods doen er niet meer, hebben het niet meer. De Brotherhoods hebben al, de Brotherhood heeft alleen maar nog maar dit China-gedeelte. Nou, dat mogen ze van mij hebben. Weet je, nee. Dat wil ik ook hebben. Dan heb ik de hele Brotherhood-gebied. En die eilanden zijn niet bezet. Geel komt ook nog wel. Die doen we denk ik, weet niet wanneer. Als de Brotherhood waarschijnlijk voorbij is. En groen komt ook nog wel. Geel is het hele bovenste eiland. Nou, dit stukje. En groen is dit hele bovenste, onderste eiland, bovenste stukje. En dit stukje. En dit is van Ultor. En dit is gewoon de fabriek. En dit is de... Dat kan je trouwens niet kopen, dit. En dit is de... Prison. Dus ja, op zich hebben we bijna heel de Brotherhood over van... Oh. Get your ass to the Ultor Dome. This ends now. Oké, hij wil battelen. Dat wordt leuk. Oh, start hostage. Geval. Kijk, zo verdien ik daar ook heel veel geld. Bijvoorbeeld als er niks in de kluis zit. Dan verdien ik zomaar geld. En dat is op zich ook best wel handig hoor. Als je zo $1000 kan gaan verdienen. Oké. Nou, we gaan zo wel naar de shop toe. Niet gaan vluchten, jongens. All hostages got away. Oké. Nou ja. Soms mislukt het dus. Bijvoorbeeld dat ik vast word gezet door de politie. Nou, op dit moment is het heel gunstig. Maar dan kunnen we mooi naar de brother... niet naar de brotherhood toe. Maar naar de tattoo parlor. En nu zit ik na te denken. Als het nu al zo is bij de brotherhood... Hoe zal het dan straks gaan? Something is blocking your pad. Ga eens even aan de kant. Ah, oké, ik wil dit kopen. Oh, je wil me vechten? Ah, oké. Niemand gaat met mij vechten. Oké, in ieder geval. Als dit nu al de Brotherhood is. Hoe zal geel of groen dan worden? Holy damn, ik denk dat het heel erg lastig gaat worden, geel en groen. In ieder geval, kijkers. De volgende keer gaan we dus die missie doen. En dan is het... The final of the Brotherhood. Tenminste... It's the final battle. Zoals die gozer het ook al noemde. In ieder geval, met dat gezegd hebben, valt er nog maar één zeggen. En dit is kijk zo even duimpje omhoog. Help je mij mee, help het kanaal mee. We hebben $52.000. Dat betekent dat we eigenlijk nu al die dingen kunnen gaan kopen. Of, ik zal het even... Kijk, die crips. Want alle andere crips hebben we al gekocht. Alleen deze twee nog niet. Deze kost 50.000, deze kost 40.000. Maar weet je, ik wil mijn geld even sparen. Als we straks 100.000 hebben, tuurlijk ga ik dan een crip kopen. Maar nu, nee. Nu ga ik geen crip kopen. Omdat ik weet dat we nog heel veel winkeltjes te kopen hebben. Maar kijk eens, met dat gezegd hebben. Wat er nog maar eng zeggen. En dat is... Doei!